Goedenavond, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. We beginnen even in Brussel, want daar was premier Rob Jetten gisteren om zich voor te stellen aan alle belangrijke mensen in Europa. 'S Avonds had hij een afspraak met NAVO-baas Mark Rutte en dat was interessant, want van Jetten wordt wel eens gezegd dat hij dezelfde energie heeft als Rutte. Hè, dat hij een beetje op hem lijkt. Dus waarschijnlijk dacht Rutte, ik zal eens laten zien wie hier de echte Mark Rutte is. En ik doe gewoon zo Mark Rutte mogelijk. Hey, gaaf man. Wat superleuk dat je te mogen ontvangen. Het is zo Op deze plek. superleuk. Echt superleuk. Ja, fijn. Geweldig man. Ja. Echt hartstikke leuk. Ja, fijn. Leuk man. Hey. Ja, valt niet tegen op de Rutte. Nee. Nou, voor Jetten is het verder niet echt een rustig begin van zijn premierschap, want vandaag gebeurde dit. Nederland raakte direct betrokken bij de oorlog in het Midden-Oosten. Oh shit, wat hebben we nu weer gedaan? Heeft Henk Krol Ayatollah Khamenei gefeliciteerd? Oh, wat is er gebeurd? Het Nederlandse marineschip Evertse gaat na een verzoek van Frankrijk waarschijnlijk naar de Middellandse Zee om daar een Frans vliegdekschip te beschermen tegen luchtaanvallen. Oké, we gaan waarschijnlijk een Frans vliegdekschip beschermen. Dat gaat om dit schip, de Charles de Gaulle. Dat is een verwarrende naam, want het vliegveld van Parijs heet ook Charles de Gaulle. Maar zo'n vliegdekschip is ook een soort vliegveld. Dus als je nu naar Parijs wil vliegen, moet je echt goed uitkijken dat je niet landt op de verkeerde Charles de Gaulle. Ja, we moesten met de shuttlebus naar het centrum, maar dat duurde lang. Nou, Nederland stuurt dit fregat, de Evertsen. En ik ben er even ingedoken. En wat blijkt nou? Ze zijn aan de bouw van dat schip begonnen in de week voor 11 september. Toeval? Ja. Volgens minister Jessicus van Defensie is er nog geen beslissing genomen over de vraag of we daar ook echt gaan helpen. Dus we zouden ook nog nee kunnen zeggen. Maar we hebben wel besloten om in ieder geval alvast mee te varen. En dat is zo dat je kunt anticiperen dat als je zou besluiten om mee te doen, dat je er al bent en geen tijd verliest. Precies. Dus we varen helemaal met die Fransen mee naar de Middellandse Zee. Maar dan wordt het denk ik wel steeds moeilijker om te zeggen, hey Fransen, we voelen hem toch niet. Au revoir. En het is een oorlog die in alle hevigheid doorgaat. Ook vannacht waren er aanvallen over en weer. Iran heeft nu zelfs Turkije aangevallen. En die zitten in de NAVO. Dus de oorlog wordt langzaam echt een beetje van ons allemaal. Intussen heeft Iran ook nog steeds geen opvolger voor Ayatollah Khamenei. Maar nu wordt de zoon van Khamenei genoemd als mogelijke nieuwe Ayatollah. Is dat iets om blij van te worden? Geen idee, maar bij het journaal zijn ze kennelijk fan van hem. Ook vandaag schijnt de zon. Zoon Khamenei lijkt zijn vader op te volgen. De zon gaat weer schijnen in Iran. Hoera voor onze grote leider. Goedemorgen. Dus het zou kunnen zijn dat de zoon van de Ayatollah de nieuwe Ayatollah wordt. En volgens de New York Times wordt ook Hassan Khomeini genoemd als opvolger. En dat is dan weer de kleinzoon van de vorige Ayatollah, Ruhollah Khomeini. Ze denken in Iran niet heel erg out of the box, hè? Een beetje alsof het premierschap in Nederland zou gaan tussen Kevin Lubbers en Dreetje van 8. Goed. Israël heeft intussen ook gereageerd. De Israëlische minister van Defensie zei dat de opvolger van Khamenei sowieso doelwit is voor eliminatie. Het maakt niet uit hoe hij heet of waar hij zich schuilhoudt. Tip voor Iran: benoem Netanyahu als nieuwe Ayatollah. Oké, dan gaan we naar de tegenstander van Iran, Donald Trump. Want die had wat mooie woorden voor onze vorige leider. I think that the head of NATO, Mark, is fantastic. Okay, Mark Rutte. I think he's fantastic. Zo gênant, hè? Dat geslijm om dat knettergekke ongeleide projectiel van een Mark Rutte te vriend te houden. Oh, zelfs Trump doet daar nu aan mee. Echt walgelijk. Nou, wie zeker niet bij Trump loopt te slijmen, dat is de Spaanse premier Pedro Sánchez. La posición del gobierno de España se resume en 4 palabras: no a la guerra. Ja, daar is geen woord Engels bij. Spanje is het dus niet eens met Trump. Hoe reageert Trump daarop? Spain has been terrible. So we're going to cut off all trade with Spain. We don't want anything to do with Spain. Dit klinkt gewoon als een soap, toch? Ik wil Spanje nooit meer zien en de Ayatollah wordt opgevolgd door zijn eigen zoon? Trump is ook boos dat de Amerikanen geen gebruik mogen maken van de Spaanse legerbasis. Spain
actually said that we can't use their bases, and that's all right. We could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it. Wel, Spanje dus. Maar hij zegt gewoon, we'll fly there and use it. We will grab him by the conyo. Dus, oké. Dus dit is waar we nu staan. Amerika en Israël bombarderen Iran. Iran bombardeert de hele regio. Nederland is er sinds vandaag ook direct bij betrokken. En Trump wil Spanje nooit meer zien. Wat moet je hier nog van zeggen? Leuk man. Hartstikke leuk. Oké.